Goeiedag, meneer Akbari. Goeiedag. Welkom op ons interview. Dankjewel. U heeft een, ik zie beneden krantenartikel. Wilt u alsjeblieft die even Wat bedoel je? laten zien en ja, Die? graag. En daarover iets vertellen. Ja, gaat uw gang. Dit is een sportkrant, Kabul New Times in Afghanistan, jaar 86. 86. Ja. Toen ik was in nationale team, ik ging naar voor training en ook wedstrijd in Rusland. Nog in Tajikistan, Oezbekistan en Tashkent. Dat was allemaal voor de boksen. Dat heb ik gedaan. Kunt u een vraag over dit en kan ik antwoord geven aan u. In welke hoedanigheid als teamlid van Olympische... Ja, dus eigenlijk in Afghanistan, dus die sportcomité, daar heet Olympiek. Afghanistan Olympiek. Dus boksen of overal. Dat betekent dat ze een sportfederatie en komt ook via boksen, dus boxfederation en ook via Olympiek. Dan werk ik via een nationale team. Dan heb ik deelgenomen voor de wedstrijd en ook voor de training in Rusland. Toen was hele Sovjetische Soyuz, alle Rusland was Sovjet-Unie. Sovjet-Unie, ja. Toen waren Sovjet-Unie, Oezbekistan, Tajikistan, Tashkent allemaal samen waren. Ja, dat was zo. En dat was in het jaar 1986. 86. En hoe is die hobby ontstaan? Hoe bent u terechtgekomen in Rusland? Ja, dat is via sport, want het was mijn interview toen ben ik terugkwam uit Rusland. En ik kreeg bij de heel beste nieuwszender, dat heet Kabul New Times, die alle schrijven met Engels. Dat heb ik een interview gedaan met Kabul New Times, dat is van mijn interview. Mm-hmm. Het is een hele oude foto, krantenartikel, ja. Ja, toevallig in deze tijd, daar was maar dit is een krantenartikel. Ik heb dit gekopieerd, als kranten allemaal zo wit en zwart, weet je? Ja. Maar mijn tijd in Afghanistan waren ook niet zoveel kleurfoto gebruiken. Als ook, ik heb veel foto's in die tijd allemaal en zwart en wit. Ja, dus boksen is mijn leven. Ik heb al heb ik gedaan, alles met de boksen gedaan. Toen ik klein was, 10 jaar begon ik met de boksen en nog steeds ben ik bezig met de sporten. En sinds 2000 ben ik naar Nederland gevlogen als asielzoeker. Ik woon hier. Vroeger ik woonde in Alkmaar. Sinds 5 jaar ben ik verhuisd hier in Zoetermeer. In Zoetermeer woon ik hier. En ik heb ook soort activiteiten, sportactiviteiten. Ik ga altijd deelnemen met de activiteiten met de sport en ook met Zoetermeer. Ik heb ook lesgegeven in Achtste Direct samen met de andere bokstrainer in Achtste Direct. Die zit in Den Haag. Dat is een hele grote boksenschool. Maar ik geef ook samen les met andere boksleraren als jeugdtraining. Dus leeftijd vanaf 7 tot 14 jaar
die allemaal, ja, dit is gewoon, ik doe mee. Maar woensdag en zaterdag, dat zijn lessen zijn woensdag en zaterdag. En welke school zei je? Achtste directe. Achtste direct. Ja. Ja, ik had ook vroeger ook hier in Zoetermeer. Ik heb samen met KIC, Zoetermeerse karate boxschool, ik heb samen les gehad als boksen. En ook in Alkmaar. En ik ook bij sommige scholen, hogescholen, middelbare scholen. Ik heb les gehad voor de kinderen toen. En ik was in Noord-Holland. Noord-Holland? Ja. Ja, ik begon een carrière hier als ik kwam in Nederland. Toen ik was in Kampen. En wanneer was dat in Kampen? Ja, het is in 2000. Daar ik moest ook boksen, maar toen had ik geen vergunning verblijven. Ik mocht niet wedstrijd, want de wedstrijd was in Duitsland. Ik mocht niet naar Duitsland gaan, maar daar heb ik heel mooie trainer gehad. En dat was boksen. Ja. En nog steeds ben ik bezig. Ik doe niks meer, dus meerderheid met de sporten. Ik ben bezig hier. En dus wordt boksen een soort mijn hobby's. Ik doe altijd met die boksen. Boksen. Ja, want ik leef met de sporten. Ik kan niet zonder sporten verder te gaan. Ja. U zei dat u in 2000 naar Nederland bent gekomen. Hoe was dat om naar Nederland te komen? Ja, ik heb ook gezegd dat ik als asielzoeker gevlucht van Afghanistan naar Nederland. Ja, hoe was dat? Hoe heb je dat ervaren in een ander land? Wat was anders? Wat bedoelt u? Wat was anders? Een ander land, maar wat is je toen opgevallen? Verschil tussen Afghanistan en hier. Ja, weet je, dus, mensen hebben in Afghanistan een heel veel moeilijker leven. En dus ook kan je niet jouw leven garanderen, weet je. Elke moment, je wacht op wanneer ga je dood, want dat is echt oorlog, weet je. Dus die kan je niet garanderen. Je kan 1 maand, 1 dag of 1 jaar leven, weet je. Veel mensen moeten vluchten. Ja, ik ben ook gevlucht van Afghanistan, want dat is levensgevaarlijk. We kunnen niet met de familie daar leven. Dat is gewoon de enige manier om te moeten vluchten. Dat was niet bedoeld om te gelijk komen naar Nederland. Want gewoon moeten naar een veilige plek te gaan. Dat was gewoon mijn eerste keuze om te gaan komen uit van Afghanistan. Maar toevallig ben ik hier gekomen, eindelijk, in Nederland. Beginnen met kampen, OC, AZC en krijgen vergunning verblijven en dan krijg je huis in Alkmaar. Alkmaar. Ja, Alkmaar. Was dat jouw keuze om naar Alkmaar te gaan? Of, nee, eigenlijk dat was gewoon zo. Ja. Mag ik zelf beslissen waar mag ik wonen. Want toen ik wist helemaal niet welke stukken van Nederland kan ik leven. Want voor mij was ook een Denham. Dat heet Denham Franschhoek, dit is dicht bij Zwolle. Het is een kleine dorpje, maar het was een heel rustige dorp. En ik vond het toen een heel goede plek. Want daar was een heel grote bokschool. De Vago, de trainer was een heel hardige persoon, was Dinant. Ik mocht altijd bij zijn boksschool gaan, maar ik betaalde niks toen. Ik was 4, 5 dagen was bezig met de training daar. Hun waren voor mij heel blij, mochten daar gaan trainen. Dat was zo.
Maar toen ben ik verhuisd. Ik kreeg vergunning verblijven. Ik mocht blijven in Nederland. Ik heb een huis gekregen in Alkmaar. Ja, dat is ook een kleine dorpje. Dicht bij Alkmaar. Het is Warmerhuizen. Tussen Alkmaar, Schagen, die stukken van Noord-Holland. Ja, maar dat is ook een mooie dorpen en ook had ik veel kennis met heel veel Nederlanders daarover. Kennissen? Kennissen, ja. Vrienden? Vriendinnen, allemaal. Ja, aardige mensen. Oké. Maar wat had je met die mensen? Wat voor activiteiten deed je met Ja, dat is gewoon vriendelijke mensen. Ja, vaak, ja, want het is een klein dorp, die mensen zijn heel aardige mensen. Als heb je iets problemen, kunnen hun gelijk komen, jou helpen, weet je? Als woon je in het dorp, jij maakt niet het verschil waar ik woon. Het is een soort familie wonen in het dorp, weet je? Als kom je bij de stad is helemaal anders dan dorpen, weet je? Ik woon hier in Zoetermeer 5 jaar, ik woon in Vleet. Ik heb wel gewoon hallo, hi en groetjes met de buren. Ik heb echt geen kennis met die buren, weet je. Iedereen is bezig met eigen werk en eigen doel, wat we moeten doen en wanneer gaan we weg. Maar als wonen in het dorp en één gezin wonen, dan kun je met iedereen kennis hebben. Weet je. Elke moment ga je naar buiten, ga je voorstellen en kennis maken met de buren. Maar hier is in grote steden, dat kan niet. Om even terug te komen op het leven in het dorp. Kwamen Nederlanders bij jou naar thuis bezoek? Ja, natuurlijk. Ja. Ik heb nog steeds vriendinnen. Hun komen bij mij hier als bezoek. En ik ga ook daar. Want ik vind die stukken van Noord-Holland is eerste leven voor mij. En kinderen waren allemaal hebben daar veel vriendinnen. En nog steeds heb ik contact met daar. Beter dan hier. Weet je? Als buren. Ja, want toen ik kwam hier in Nederland, en kinderen moesten ook naar school gaan. Maar het probleem was taal, weet je. Mm-hmm. Maar ik moest zelf wel gaan naar Nederlandse taalschool. Maar kinderen begonnen met gelijk moeten naar school gaan. Nou, de buren kwamen bij mijn huis. Hun helpten met alles. Met rekenen, met lezen, met geschiedenis, met mathematiek. Allemaal die buren helpten mijn kinderen. We waren heel blij, alles helpte mij met schoolmaterialen met mijn kinderen. Dat is gewoon zo. Hoe vond je dat? Dat Nederlanders kwamen thuis en hielpen jouw kinderen? Ja, het is prachtig. Ja, dan kun je altijd genieten van dit soort aardige mensen. Voor mij smaakt niet uit, maar als ik zeg als menselijke, ja, het is leven. Hoe moeten we met de andere mensen omgaan? Hè? Kan je heel veel leren en dit is een soort leven. Kan je met heel veel mensen gaan, maar met welke? Jij gaat bepalen zelf als je eerste zien en gaat samen met elkaar praten, dan weet je wie is die mensen, weet je? Kan je wel goede contact nemen met hun. Ja, ik heb nog steeds goede contact met hun. Ja, dat vergeet ik nooit. Vrienden voor het leven? Ja, natuurlijk. Dat is, wij zijn Afghaans, wij hebben sommige mensen, als hebben lang vriendinnen met iemand, als die gaat verhuizen van de ene stuk naar andere stukken van land. En dan die mensen waren daar, die vergeten. Zeg ja, ik ga een nieuwe vriend zoeken. En maar voor ons is het anders. Als één vriend, goede vriend, die blijft voor altijd. Maak altijd
vriendelijke contact. Weet je? Ja, dat is zo. Ja, ik voelde me best in Nederlands. Kan je nooit klagen van. Weet je? Dus het leven wordt heel beter. Voor mijzelf, voor mijn kinderen. Ja, dan hoef je niet te zeggen, ja, dat is overal geld brengt niet geluk, weet je. Maar goed leven brengt geluk, ja. Het is zo. Ik ga niet achter de geld, maar voor goed leven, ik ben heel veel goed. Ik wil sultan. Als ik goed begrijp, dan heb je iets geleerd van Nederlanders, van je goede vrienden. Wat voor impact heeft dat op jou gehad als persoon? Ben je veranderd? Ja, natuurlijk. Jij mag zelf bepalen, weet je. Mensen altijd denken, ja, hoe moet ik veranderen, weet je. Jij bent gewoon een mens, weet je. Jij moet de manier van het leven leren, weet je. Jij moet zo accepteren, omgaan met de andere mensen, weet je. Dat is belangrijk. Dan kan je heel goed komen. Als zeggen, ja, dat is zwart, dat is wit, dat is andere geloven, dat is andere geloof. Nee, wij zijn mensen, wij kijken altijd als menselijk, weet je. Wij zijn mensen. Omgaan met andere mensen. Dan hoef je niet te gaan achter de kleur, achter de geloof, achter de anders. Weet je. Wat ben jij, dat is jou. Voor jou, weet je. Laten we niet zeggen, als ik ben zo, jij moet ook als mij zijn. Nee. Jij gaat wijzen hoe gaat met de andere mensen omgaan. Dat moet je leren. Weet je. Dat doe ik zo in Nederland. Ja, je zegt eigenlijk dat je ook veranderd bent door de omgang met Nederlanders, met goede vrienden van jou. Hoe ziet dat uit? Hoe vertaalt zich in je leven? Doe je anders dan normaal, dan dat je normaal deed, bijvoorbeeld in Afghanistan Ja, voor mij eigenlijk dat ging niet veranderen. Ik was ook zo in Afghanistan, maar ik hou alleen heel veel van sporten, weet je. Ja. Waar plekken zitten bij van sporten, voor mij maakt niet uit welke sport het is. Boksen, karate, kickbox, free fighten, voetbal, volleybal, tennissen, ik doe alles, weet je. Voor mij maakt niet uit. Maar waar is sporten, ik ga daar binnen. Bij wedstrijden, vaak bij wedstrijden van kickboksen, voetbal, volleybal. Ik ging er gewoon daar, weet je. Als doe je niet, dan ben je niemand, weet je. Moet jij zelf proberen met de andere mensen omgaan. Dat is gewoon leven. Volgens mij, dit is alles. En als u denkt, ja, dat mag je zelf bepalen. Wat is het verschil tussen hier in Afghanistan? Dat is verschil niks. Ja? Vaak die mensen moeten opvoeding, weet je? Opvoeding hebben. Om te weten, wij zijn mens, wij mogen als mensen leven. Je weet. Gewoon dat ik ga zo door met de andere mensen. Ja, ik vond het heel prima. Dus, ik kan niet nog bijvoorbeeld soort denken, oh ja, ik ga weer na een paar jaar weer jong worden. Ik moet een andere situatie nemen, weet je, een andere richting kiezen. Ja, ik heb mijn richting gekozen, weet je, toen ik klein was. Nu ben ik nog steeds bezig. Ik doe hier ook als, bijvoorbeeld, ik heb heel veel gedaan, zelf denken. Beter dan veel mensen wonen hier in Nederland. Wonen hier veel mensen wonen, maar alleen
denken aan uitkering. Weet je? Alleen denken aan uitkering. Maar ik was niet zo. Ja, ik zeg, ik ben jong. Ja, ik voel me nog steeds jong. Ja, je kan, als heb je energie, kan je wel werken. Maar we moeten niet smoesjes maken. Voor je leven. Ja, ik kan niet. Want ja, als ga je dienen mensen, kan je heel veel dingen leren. Weet je? Taal leren, praten, bijvoorbeeld cultuur, alles leren. Jij gaat tussen de mensen. Ja? Als jij thuis blijft, ja, dan zeg ik, ja, ik wil gewoon uitkering nemen. Ja, dit is Nederlands zelfs heel moeilijk voor mij. Ja, ik kon niet leren, ja, maar laat me proberen. Ja, ik heb het zelf geprobeerd. Ik heb bijvoorbeeld opleiding gedaan voor een steenhouwerij. Natuursteenbedrijf heb ik wel gewerkt. 6 maanden opleiding gedaan in Utrecht. En daarna heb ik gewerkt in Dap en Harder, dat is steenhouwerij in Horen. Ik heb heel veel gewerkt daar, weet je. Ik was naast sporten, ik werkte daar ook. Weet je? Wat werk was dat? Wat deed je precies? Steenhouwerij. Ja? Je maakt veel stenen voor begraafplaatsen, dorpelen, allemaal gaan zoeten, zagen, die soort dingen, weet je. Het gaat allemaal bij steenhouwerij. Ik daar gaan. Toen waren eindelijk 2009, was een soort crisis kwam. Ik krijg niet kans om te veel daar werken, weet je. 3 jaar heb ik wel gewerkt. Ja, toen, na 3 jaar, ik mocht niet daar meer werken. Ik kreeg ook niet contract verlengen. En dan, ik word werkloos. En 3 maanden WW gekregen en daarna weer. Ik begon met, ja, ik moest ook verhuizen hier. Ja, door de problemen. Ik heb vaak, mijn vrouw was daar in het dorp alleen. Kon niet, bijvoorbeeld de familie, niemand was. Alleen was contact met, wel met Nederlanders, maar niet met familie anders. Door de advies van de huisarts, ik krijg hier voorrangs in Zoetermeer huis. Weet je, 2009. En gelijk, ik heb andere opleiding gedaan voor taxichauffeur. Ik heb pasje gehad, ik moest werken in Alkmaar, maar toevallig tegelijkertijd heb ik huis gekregen in Zoetermeer. Ik ben verhuisd naar Zoetermeer. U bent verhuisd naar Zoetermeer, zegt u? Maar wat was de motivatie, wat was de reden? Heeft u gekozen omdat... Ja, eigenlijk dat was een kleine dorp. Mijn kinderen waren groot, moeten naar andere scholen gaan, middelbare scholen gaan. En dat was de afstand van mijn huis tot die school was 8 kilometer. En we moesten elke dag fietsen tot daar en komen terug. Weet je? Doordat was het probleem was ook met de bussen. Hadden we tot 4 uur een bus, na 4 uur geen bus rijden naar die stad. Weet je? En ook 's ochtends niet vroeg, alleen 1 keer 's ochtends moesten we als mensen naar Schagen gaan, gewoon was bus. De rest was gewoon 1 keer per uur tot 4 uur was een bus. Daarna was niet niks. Ja, ik dacht, laat maar gaan wij naar grote steden. En dan kan je ook voor de kinderen nu zorgen. Ja, nu waren allemaal hier en middelbare scholen die gaan door, maar allemaal scholen zijn dichtbij. Ja, ik heb geen probleem met de scholen en ook hobby, ook sporten. Ik ben nog bezig in actiedirect met sporten, met boksen. Ja, dat is voor mij en ook werk als taxichauffeur bij Connection in Den Haag. Het was de keuze voor Zoetermeer was min of meer praktisch. Ja, praktisch.
Niet zozeer dat u zei, oh, ik heb daar familie of... Dat was ook de reden, weet je? Dat was ook de reden. Ja, vertel eens daar meer over. Ja, hier zijn heel veel, als we zo kijken, in Zoetermeer wonen heel veel Afghanen, weet je? Denk ik 1200 of 1500 Afghanen wonen in Zoetermeer. Kijk, goed met die mensen ga je kennis maken. Dat is gewoon zo. Dat is ook, voel je niet als buitenlander, weet je? Dat is ook een reden om te komen hier in Zoetermeer. Ja, en heb je dat netwerk nu al opgebouwd met Afghanen? Ja, eigenlijk hier kun je niet een netwerk maken. Mijn eigen netwerk is gewoon sporten, weet je? Ik doe netwerk van die mensen als sporten, weet je? Ja, Afghanen hebben wel kennis als ga je naar buiten, als die speciale dagen komen bezoeken en wij gaan ook naar hun huis als bezoek. En zitten, praten, dat is anders. Was als soort netwerk kan je, mijn netwerk is alleen sporten. Weet? Dat is gewoon. Interessant. Dus het is, je bent hier gekomen eigenlijk om een netwerk op te bouwen, ook met de Afghanen. Maar dat is dus niet zo ja, close netwerk. Nee, eigenlijk het doel van mij was, de kinderen kunnen makkelijk naar school te gaan, weet je? Ja. Zo ga je naar hogeschool of middelbare school. En daar was alleen basisschool, weet je? De basisschool moeten naar middelschool gaan. Nu zijn allemaal, ik heb 4 kinderen. Jongste is 10, weet je? En de jongste andere? 10, oudste is 22, 19 en 17. En waren allemaal bij goede opleidingen, goede richting gekozen. De oudste is elektrotechniek en tweede zoon heeft economie en richting bank en verzekering. Dat is tweede jaar van hem, wordt het derde jaar. Weet je? En nog, mijn dochter heeft zorgen. Het is het eerste jaar. Hun waren allemaal dichtbij, kunnen gewoon gelijk naar, ook dat ze ook makkelijk kunnen stage vinden, weet je? Rond een omgeving van Zoetermeer en Rotterdam, Den Haag, Delft, die kan allemaal dichtbij. Dat is ook opgelost van stage. Daar is ook was moeilijk om als stage gaan. Waar we moesten ook gewoon of naar Alkmaar of naar Amsterdam die kant om te komen. Weet. En nu is het gewoon anders dan daar. En nog voor mij als sport, als mijn hobby's. Ik kan ook hier altijd wat ik wil, kan ik doen. Vertel eens meer over die kinderen. Ze zijn nu aan het studeren. Werken ze nog? De oudste? Nee. Nog niet. Ze zijn allemaal aan het studeren. Mooi. Ja, kun je alsjeblieft vertellen hoe ziet je dagelijkse leven uit? Bijvoorbeeld hier in Zoetermeer. Ja, ik hoef niet te klagen. Ik ben blij van alles. Ik heb alles normaal leven. Ja. Dat staat bij de persoon. Hoe gaat zelf kiezen om te leven, weet je? Dat is belangrijk. Ben jij zelf. Als jij maakt het moeilijk, als ga je in het paleis van koningin wonen, dat is voor jou moeilijk. Als zelf willen, makkelijk voor je maken, dat is alles. Kun je makkelijk leven. Ik heb makkelijk leven. Ik kan altijd omgaan voor mij.
Ik heb werk, ik heb hobby's en ook kinderen, allemaal een goede opleiding. Dan hoef je niet zuren of klagen. Ik ben heel blij voor mijn leven. Hier in Nederland. Ja, want zo zeggen wij altijd, dit is mijn eigen woorden, weet. Ik moet altijd bedanken voor die mensen, weet je. Voor mij is het niet zo belangrijk, maar mijn kinderen mogen leven, goede leven hebben hier. Het is gewoon. Dat kan je niet in eigen land doen. Je weet de situatie van eigen land. En hier, niemand gaat jou bemoeien met je leven. Als jij bent goed, andere mensen gaan niet bemoeien met jou. Ze zeggen, oh hier wonen crimineel, hier wonen moordenaar, hier wonen dieven. Nee, laat hem maar. Jij zelf maakt. Geef jij zelf voorbeeld voor anderen. Altijd niet denken negatieve. Ik denk niet negatieve. Oh, hier wonen veel in Palestijn, hier wonen veel criminelen. Nee. Laat me crimineel en hij geduld doen. En jij maakt voor jezelf een voorbeeld om de andere mensen om te kijken, ja, wie ben jij? Ja? En niet zeggen, oh, dit is criminele wijken, ja, iedereen is crimineel. Nee, dat kan niet, iedereen crimineel zijn. Vind je je buurt mooi, in de buurt waar je woont? Is het veilig? Hoe voel je je eigenlijk hier? Ja, toen kwam ik hier. Veel mensen zeggen, oh, dit is die wijk Palestijn. Dat is een heel criminele wijk. Veel Antillianen, veel Arubanen, veel dieven mensen die sowieso wonen. Ja, toen woon ik hier nog steeds. Ik vind niks, ja, allemaal goed. Ja. Die hangt van persoon af. Hoe ga je zelf reageren? Ja, laat hem als crimineel. Daar zitten achter de criminele politie. Jij bent niet de politie. Jij moet bezig met de eigen dingen. Ik doe zo. Maakt me niet uit. Als ik ben, ik voel wat ik moet voelen hier zelf. Dat doe ik voor mijzelf, niet voor anderen. Ja, want hier niet bemoeien, niemand bemoeit mij. Als ik ga naar werk, ik ga naar sporten. Dat is gewoon. Elke keer, misschien 6 keer of 7 keer of 8 keer per dag. Ik kom naar huis en terug naar buiten. Want dus ik heb als taxichauffeur, ik heb bepaalde programma. Ik ga naar mijn werk en kom terug naar huis en weer naar werk. Elke dag ik doe zo, want die auto van het bedrijf is bij mij thuis. En ik doe gewoon gebruik als werken. En ook als ik ga naar sporten en ook boodschappen. En elke keer moet ik naar beneden gaan en dan kom ik naar boven. Niemand gaat mij bemoeien hier. Niemand. Heb je geen ervaringen nog, slechte ervaringen in de wijk? Nee. Ik voelde nooit last van die mensen. Nee. Niet lastig gevallen, nee. Niks, niet ingebroken? Nee, ja, dat is wel gebeurd hier bij andere buren, maar niet bij mij gelukkig. Ja, wel inbraak en diefstal, die komen wel, gebeurt wel. Ja. Als het komt, wat kan je doen dan? Ja, dat is zo. Ja, je vertelt een hele boeiende, interessante verhaal, moet ik zeggen. Want ik weet dat heel veel mensen eigenlijk ontevreden zijn over het leven in Nederland. Want ze kunnen zich niet aanpassen. Ze hebben cultuurshock.
Of ja, opvoeden, het gaat niet goed. Ja, misschien kun je wat iets vertellen. Je hebt 4 kinderen, heb je verteld. Ja, maar Hoe ik... gaat dat met opvoeden? Pak je dat anders aan of... Ja, maar dat heb ik jou net verteld, weet je. Dit hangt van de persoon af. ja, maar hoe doe je dat? Maar ja, wat hier is Nederlands vrije land. Ja. Niemand gaat jou bemoeien met jouw religie, met jouw cultuur, met jouw kleur. Ja? Ja, die mensen hebben niet zoveel tijd om te gaan naar jou. Ik ben als moslim. Ik ben blij. Ik kan naar de moskee gaan, bidden. Dat maakt niet uit. Ik ga thuis bidden of ik ga naar de moskee. Als ik ga eigen culturele dagen vieren, bijvoorbeeld feest vieren, hebben wij suikerfeest of andere feesten. Dat doen wij. Niemand gaat staan tegen ons, waarom doe je dat? En waarom dan? Ik moet zeggen, ja, die mensen, zijn cultuur is niet goed. Ja, iedere cultuur, iedere landen hebben een goede cultuur en ook een slechte cultuur. Maar wij zijn niet, moeten niet zo mensen zijn om altijd naar het negatieve te kijken. Hè, weet je? Oh, dit is kijken naar negatieve cultuur. Ja, dat is beter. Dat is beter. Wij gaan goede cultuur van één land pikken en maken mixen met de eigen goede cultuur. Wordt het allemaal goed. Maar hoef niet te denken aan negatieve culturen. Ja, daar ben ik op zoek naar. Wat je zegt, dat je het goede eruit haalt. Maar wat is dat de goede? Kun je een voorbeeld van noemen? Ja, hier, jij hebt recht op alles. Goede. Ga je naar buiten, ga je boodschappen, niemand gaat tegen jou staan. Hé, waar ga je naartoe? Hoe laat is dit? Ja, niemand durft dat jou te zeggen. Weet je? Dat is goede cultuur. Als ga je naar je eigen land, ben je eigen land. Zo denken, iedereen is jouw vader. Weet je? Okay. Als ga je naar beneden, hé, waar ga je naartoe? Dan zeg je, ik ga naar boodschappen. Wat ga je boodschappen? Hoe laat is het? Dat is, ja, ik zeg, dat is allemaal angst van je persoon af. Hoe pikken, goede cultuur, hoe ga je pikken dit goede cultuur? En bij je goede eigen cultuurmix maken, weet je. En hier is, ik vond het allemaal prima, mag je zelf bepalen. Ga je niet naar die richting criminelen, ga je niet naar de echte zwarte, ga je niet naar de slechte denken. Niemand gaat jou bemoeien. Als jij bent, echt ga je leven als een goede persoon. Jij geeft voorbeeld voor andere mensen. Zeggen. En iedereen zit niet naast jou om te kijken, oh, die jongen is crimineel of waarom die gaat elke keer naar buiten en één dag gaat 10 keer naar huis en ook naar buiten. Niemand staat dat voor. Als iemand gaat onderzoeken doen, dat gaat de politie. Niemand gaat hier werk van de politie doen. Weet je? En daarom, iedereen gaat, ik ben zo blij voor dat. Elke persoon doet eigen taak. Weet je? Ik bedoel dus eigen taak. Wat ben je handig? Waar ben je handig? Jij bent bezig daar. Als ben je niet handig bij iets, ga je daar bemoeien met de andere mensen. Nee, dat moet je doen, zo, dat moet je doen. Nee. Zeg je vriend, ga maar door eigen werken. Hoef je niet mij bemoeien. En hier is die mensen, gaat niet met allerlei soorten dingen mix maken. Een keer komen bij mij, een keer bij anderen. Nee, iedereen is bezig met eigen doel. Ja, dat vind ik heel super, weet je. Daarom kan je goed leven. Moeten met de mensen aanpassen, weet je. Dus aanpassen. Hoe ga je leven? Hoe kies jij voor je leven? Als slechte mensen, als ga je buiten kleine slechte dingen ga je gebeuren van ja, dan ben je zelf slecht. Die worden het nog erger. Dat bedoel ik zeker. Als kinderen gaan ook naar werk of naar school.
Dat doet toch eigen weg, rechten naar school en komen terug naar huis. Niemand staat tegen hun, waarom ga je naar school? Daarom ben ik heel veel blij en dit is veranderd van mijn leven. Het is een stukje mentaliteit, begrijp ik het goed? Dat het mentaliteit bij Afghanen anders is dan mentaliteit bij Nederlanders? Ja, dat is enige, de mentaliteit zijn iedere persoon heeft eigen mentaliteit, maar dus de veiligheid van een land is belangrijk, weet je? Dat is bedoel ik. Ik ga niet achter de mentaliteit, maar ik ga nu in dit moment achter de veiligheid. Weet je? Mentaliteit, dat is jou, dat zit bij jou. Jij kan het gebruiken altijd. Maar als heb ik geen veiligheid, dat gebeurt nooit. Weet je? Ja, hier kan je met rustig leven, ga je door. Want zie hier is allemaal veilig. Als ga je 's avonds buiten of overdag, dat maakt niet uit wanneer. Dat is jouw veiligheid. Daarom, iedereen doet eigen taak. Met de eigen manier. Politie zitten of medewerkers of supermarkten. Iedereen persoon gaat met de eigen taken door. Kun je alsjeblieft nog een ander voorbeeld noemen? Je hebt genoemd dat je veilig hier woont en dat je niemand bemoeit zich met jou. Maar wat doe je anders? Hoe kijk je naar je leven? Bijvoorbeeld toen je in Afghanistan was. Wat zie je dan als je naar jezelf kijkt? Ja, naar jezelf kijken. Ik begrijp wat ze jou bedoelt. Want daar is heel een soort rommelige leven, weet je? In Afghanistan. Want als één land is oorlog, het altijd blijft zo rommelig, weet je? Hun zijn niet, weten niet precies wanneer ik ga dood. En hun kunnen niet een goed programma maken voor het dagelijkse leven, weet je? Dus kan niet voor één dag, één week of één maand een schema maken. Zeggen bijvoorbeeld die dagen doe ik dat en die dagen doe ik dit. Je weet? Dat is helemaal onmogelijk daar. En hier kan je zelf, dat is gewoon verschil. Dus kan je zelf een programma maken voor 10 jaar. Voor 5 jaar. Voor je eigen leven. Voor je eigen leven. We zeggen hier, zet een schema en zeggen, dit maand ik doe dit. Dit maand ik doe dit. Die gaat gewoon door. Want het is allemaal belangrijk is veiligheid. Kan je, als heb je veiligheid, kan je heel goed leven. En alle kan schema maken voor je leven. Bijvoorbeeld, als ik heb heel veel drukke leven, weet je. Ik ben bezig met het werk, ik ben bezig met sport en ik ben bezig ook met de hobby's. Bijvoorbeeld, ik heb een klein stukje grond, als tuin. Weet je? Als ik ga naar werk, als ik kom terug, ik heb tijd gelijk, ik ga naar de tuin. Dit soort hobby's, dat is niet bedoeld. Daar gaan wij iets doen voor de business. Nee, maar dat is hobby's. Als ik ga daar bij de town, ik word zo blij. Mijn leven wordt veranderen. Ik zet daar zadel van de groenten, weet je. Als die opgroeien, ik word er heel blij van. En daar mensen nooit hebben gedacht over dit soort hobby's. Daar bedoel je Afghanistan? In Afghanistan, ja, mijn eigen land. Ik praat altijd over mijn eigen land en hier in Nederland. Dus tussen twee landen. Hier ga ik zaden groenten en ook altijd elke dag ga je water geven en kan je zien hoe groeien die groenten. Die worden voor mij, ik word altijd blij als ik zie. Ga je kijken naar courgette, naar paprika, naar peper, naar sla, komkommer. Allerlei soorten groenten kan je hier krijgen, weet je.
zelf kan je zadelen en die groeit en dan kan je, dat is heel lekker volgens mij. Zelfs had je ooit tijd, kunnen wij samen gaan en daar kan je zien hoe heb ik daar bij de tuin gedaan. Ja, graag zelfs. Ja, dat is gewoon, zeg maar, soms, ik ga tot, bijvoorbeeld nu is Ramadan, want 10:15 moeten vasten klaar en ga je bidden en tarawih tot 12:30 ben je bezig. Ja, maar sowieso, ik ga vaak, als ik om 5 uur van werk klaar, ik ga een keertje gelijk naar tuin of water geven of groente brengen, dat doe ik zo. Dat is een soort hobby. Voor mij, ik vind het heel super hobby's met die tuin. Ik ben lekker bezig met dit. Ja. Leuk. Doe je nog iets met die oogst? Het is voor eigen gebruik begrijp ik, maar blijft nog denk ik iets over, of niet? Ja, want dit is ook zo. Wij maken vaak buren blij, weet je. Maken we buren blij, alles hebben. Ja, want dat kun je niet alles zelf alleen eten. Ja, delen voor de buren, weet je. Ja, onze cultuur is zo, als heb je kennis, ja, ik heb hier kennis Nederlanders, buitenlanders, alles en eigen land, landgenoten, allemaal ga ik delen, weet je. Voor, ja, dus wat doe je voor extra? Ik zeg het, dat is hobby, dat is niet business, weet je. Als ik heb iets meer extra die kan geven aan buren, kennis. Dat doe ik altijd zo. Ja, maar ik geloof maar als een keertje ga je bij die tuin, als haal je tijd, kun je ook meegaan daar en ik wijs jou hoe ik ga daar opbouwen van die tuin. Wat heb ik gedaan met mijn tuin? Ja. Waar ben ik bezig? Fantastisch. Ik ben toch benieuwd, Nazir, naar hoe doe je dat met die opvoeding? Want het is een andere maatschappij met andere normen en waarden, vrijheid die er is. En je bent ook gelovig, begrijp ik. Ja. Hoe heb je dat aangepakt? Ja, als ze zeggen vrij land, dat betekent iedereen heeft recht op eigen leven, met op eigen manier. Weet je? Dus niemand gaat jou bemoeien met jouw geloof. Ja, dat maakt mij niet uit. Ik zeg, iedere land heeft een goede persoon, ook een slechte persoon. Ik ga niet altijd achter die slechte persoon, dit slechte en ik heb een probleem met die. Ja, ik maak voor mezelf vrij mijn leven, weet je. Ik zie met positieve ogen, niet met negatieve ogen. Ja. Wat doet anderen? Laat me doen, dat is hun probleem. Weet je, als ik doe, ik ben een zelfgelovige persoon. Ja, ik ben moslims en ik doe alles voor mijzelf. Ja. Nooit in Nederlands, daar kom achter met de deur klappen. Hey, buurman, waarom ga je naar de moskee? Waarom ga je in die feestdagen ga je zo lopen? Niemand kwam bij mij deur om te klappen en zeggen, wat doe je dat? Ja, dat ik bepaal, weet je? Als ik bepaal, ik ga altijd kijken naar de positieve dingen. Want hier, wat doe je, mag. Maar, kijk, tussenin, hoe noem je dat? Maak je niet de andere misbruik, weet je? Leven voor jou is allerlei soort dingen is klaar.
mag jij zelf pikken voor die leven. Als goed of slecht, je mag zelf bepalen. Als hier heeft bijvoorbeeld fooi en boete. Weet je? Als doe je goede werken, dat is beloning fooi. Als doe je slechte dingen, krijg je boete. Dat is precies. Jij probeert altijd goede dingen te doen, niet slechte. Ik ben heel blij hier met allerlei soorten mensen van allerlei landen, weet je. Ik ga nu met heel veel mensen, andere buitenlanders, weet je. Bijvoorbeeld Surinamers, Antilliaanse, Curaçao, Turkse, Marokkaanse, Russische, Poolse, veel mensen, gewoon vriendelijk. Dus ik ga met hun pakken, wat kan ik pikken, weet je? Alle goede dingen gaan. Bijvoorbeeld, ik kan ook met Russische mensen, kan ook Russisch praten, een klein beetje Arabisch, Urdu, Pashto, Farsi, Engels, Nederlands. Kan ik omgaan met iedereen, weet je? Dat is gewoon, moet je zelf pikken, weet je. Die goede leven en goede manier, zelf komt niet bij jou. Ik sta hier, kom mee pikken. Nee, jij moet zelf erin. Jij leeft voor jezelf, weet je. Als jij leeft voor jezelf, ga je niet bemoeien andere mensen. En wat leef jij? En ga je bij je buren, hey buur, klap, ja, jij moet ook zo leven. Hier in Nederland, niemand doet het zo. Doe je nog iets meer in die gemeenschap? Je zegt, je gaat in contact komen, je komt in contact met allerlei mensen van buitenlandse afkomst. Maar verder, doe je daar nog iets mee? Organiseren van allerlei projectjes, buurtactiviteiten? Ja, buurtactiviteiten waar vroeger ik was. Ja, nog steeds ben ik bezig met veel projecten die geven voor de gemeente of voor sportscholen. Bijvoorbeeld vorig jaar of ja, bij de Koningdag. Ik had zelf projecten om voor de schoolkinderen boksles geven, weet je? De Koningdag. Dus heb ik dit gedaan ook. Ja, je kent het verschil, hè? Veel mensen kennen dat verschil niet. Iedereen noemt dat Koninginnedag, maar het is inderdaad Koningdag. Ja, nu is Koningdag. Ja, want dat is precies, ik heb een Koningdag gedaan. Ook bijvoorbeeld andere dagen, sportdagen. Weet je? Sportdagen. Ik doe ook als sporter. Ik heb hier boksleerlingen. Ik heb voor hun boks geleerd. Hè. Zoals die programma ga ik roepen hun en ga iets in het programma maken als boksen. Weet je? Wijzen om mensen om te kijken naar de boksen training. Nog wat ik doe hier. Ja, ik ben nog steeds bezig met, dit is mijn eigen project. Ik heb wel voor die sporttrainer in Zoetermeer. Ik heb ook, hij is ook een goede vriend van mij. Ik heb wel contact gehad. Ik wil gewoon een project maken hier in Zoetermeer. Dat is mijn eigen idee. Die straatkinderen brengen bij de sportzaal. Straatkinderen brengen bij sport en geven aan hun bokslessen. Ik ga ook misschien in dit jaar, ik heb wel van die Johan, hij is sportmanager. Hoe heet hij? Johan Huurman.
Hij is sportmanager. Ik heb wel een e-mailtje gekregen van hem. Van de gemeente? Ja, van de gemeente. Wij probeerden dit te doen. We weten niet dit was. En wij zijn e-mail. Wij gaan samen. Eventjes gevraagd van de mensen. Hoe doe je? Want de gemeenten zijn ook eens met mij om te kunnen zo projecten maken en die straatkinderen brengen voor de sport. Dus ik vond het beter, die kinderen gaan naar buiten vervelend doen vaak en die komen bij sport. Als sport enige manier de mensen kunnen veel goed leven, weet je. Die gaan niet naar de drugs, niet gaat naar zwarte dingen en die gaat ook niet voor vervelende werken, weet je. Als die bezig met sport, geloof mij, die sport houdt jij van heel veel slechte dingen. Criminaliteit. Criminaliteit, alles. Ja, ik wil graag, ja, dat is ook voor mij hoop. Kan ik hier doen. Wow. Ja, kleine problemen voor mij is, ik ben zelf van kleine tot ouder heb ik alles veel gedaan met de sporten. Alles heb ik gedaan. Als jeugdteam, nationale team, ook sporttrainer, bokstrainer geweest. Maar hier is het probleem, we moeten die Nederlandse papier te hebben, weet je? Subsidie? Nee, Nederlandse papier, bokstrainer. Oké. Ik ben nog bezig met die hier om te kunnen Nederlandse hoe heet het? Diploma als bokstrainer halen. Ik ben nog bezig. Ik heb ook uitgelegd met de gemeente. Als ik kan misschien volgend jaar beginnen met dit opleiding als bokstrainer. Ja, dat is verschillend dan mijn eigen land, weet je. Hier is heel moeten veel doen. Tot die krijgen die diploma. Voor mij is praktisch is geen probleem, want de hele leven ik ben bezig met de sporten, boksen. Nu ook bezig. Ja, dit is mijn hoop en droom als ik kan die ook box trainer diploma als Nederlandse trainer krijgen. Ja, ik ben nog steeds bezig. Dat doe ik. Absoluut, ik ga ervoor. Ik ga niet zo blijven zeggen dat is genoeg, maar ik ga er wel voor. Als ik zo bekijk, heeft u natuurlijk ook heel veel in het verleden dingen gedaan, bijgedragen aan maatschappij, door in contact te komen met mensen, door taal te leren, door kinderen goede opvoeding te geven en een opleiding laten doen. En ik zie dat je ook allerlei projecten aan het voorbereiden bent, zoals het project om die aanjongeren van de straat af te halen. Het is allemaal heel mooi, heel veel op zich. Maar zie je er nog andere dingen die je denkt dat je wel hebt bijgedragen aan de maatschappij, aan de stad, aan Zoetermeer, behalve het project met boksen? Doe je nog iets aan andere dingen? Nee, eigenlijk, dit is te veel woorden. Weet je, zoals ik ben bezig met het werken, met sporten en ook met hobby's. Ja, dus sport is ook mijn hobby's, maar sport is mijn leven, weet je. Zonder sport kan ik niet. Maar dus tuin is ook
een kleine hobby. Als ik doe, ik word er ook heel blij van. Maar ja, soms doe ik zo. Ik hou van hardlopen, weet je. Ik die paar boksleerlingen in Zoetermeer. Soms maak ik met hun afspraak, zullen wij gaan eventjes hardlopen. Maar ik doe zelf vaak 2 keer of 3 keer per week hardlopen. Ja, beginnen met ja, eigenlijk ik zelf door de conditie kan ik ook tot 22 of 24 kilometer gaan hardlopen. Ja, maar nu ben ik bezig wel vaak tot 10 kilometer ga ik hardlopen. 2 keer of 3 keer per week. Dus zo. Ik vind het dus ook een soort hobby's. Kan niet, weet je. Dat is ook, als iemand zegt bijvoorbeeld, gaat lachen, zeggen, Nazir, ben je gek, hè? Wat doe je dat? 12 uur 's avonds, ik ga hardlopen. Weet je, dat is een keertje, dat soms vaak als ik ga naar de moskee, na de tarawih wordt het 12:30 klaar. Ik ben ook klaar met hardlopen. Als ik ben klaar van de moskee, ik ga gewoon 's avond, ik ga ook in een rondje hardlopen. Zeg, ja, Nazir, wat doe je? Ik heb veel kennis hier. Afghaanse mensen zeggen, wat doe je, Nazir? Ik zeg, ja, ik kan niet slapen. Ik ga eens hardlopen en dan ga ik slapen. Oh, dat is, ik doe ook zo. Met die hardlopen ook. Je gaat als gelovige naar de moskee en doe je daar nog daar in de moskee qua activiteiten? Nee, dat is gewoon dit moskee voor bidden. Ja. De mensen gaan eigenlijk, dit is open, ik zeg het, dit is vrij lang. Niemand die jou bemoeit met jouw religie of met jouw geloof. Dit moskee is gewoon open. 5 keer per dag kun je daarheen bidden. Maar ik vaak ga daar op vrijdag bidden en ook tarawih. Weet je, dus nu is Ramadan, kun je ook tarawih. Tarawih is de laatste tijd en dan daar ik ga. Ja. Tarawih, namaz tarawih. Ja. Ja, dat is voor Ramadan. Het is alleen 30 dagen van Ramadan dit gebeurt. De mensen kunnen ook extra bidden en behalve 5 keer per dag bidden. En dit is bid van tarawih, dit gaat extra bidden voor Ramadan. Weet je? En dat doen wij zo. Nou, daarom zeg ik ben blij. Veel mensen bemoeien met zichzelf. Zeggen, ja, die zijn, of die Nederlanders zijn, of die buitenlanders zijn. Dat is niet zo eigenlijk. Volgens mij, wat ben jij, dat hoor jij. Weet je? Als jij gaat, andere mensen zeggen, hey Nederlanders, waar ga je naartoe? Wat doe je dan? Zeker geloof aan mij, zeker. Die andere mensen komt ook naar zichzelf en zeggen, hey moslim, hey, wat doe je? Die gaat ook andere slechte woorden gebruiken aan jou. Ja, daarom zeggen, hier is, wat kan je doen, dat mag. Ja? Maar ga je niet verder om te voor jouw buren of jouw wijk of jouw omgeving een soort schade krijgen, weet je? Dat moet je niet zo denken, schade brengen aan de anderen, weet je? Niemand gaat jou schade geven, gewoon dat is, jij bent zelf, moet om te kijken, als we denken, vrije land, gaan we gebruiken van vrije land, hoe moet het, jij moet het zelf weten, de manier van het gebruiken van vrij leven of vrij land. Dat moet je begrijpen, weet je. Ik ga niet met zo zeggen. Ik krijg nooit hier
problemen met de mensen, met de buitenlanders of Nederlanders of allerlei soorten mensen wonen hier in Nederland. Ik krijg nooit problemen. Ik zeg net, ik ga 1:30 in de straat naar beneden gaat hardlopen. Niemand zegt, hé, wat doe je dan? Waarom? De waarom bestaat niet hier, weet je? Als maak je waarom dat betekent rozie. Wij hebben, dit is onze eigen uitdrukking, Afghaanse uitdrukking als waarom betekent rozie. Kun je dat in het Afghaans zeggen, hoe dat klinkt? Chura. Chura, wanneer ze zeggen waarom, dat betekent chura, dan waarom heeft geen einde antwoord. Weet je? Elke antwoord, na einde van een antwoord, krijg je weer een waarom. Heb ik die school afgemaakt? Zeg, waarom? Ja, ik heb voor dit om dit doen. Dan vragen waarom. Dat betekent, eindelijk komt ruzie komt bij. Hè? Ga je altijd waarom maken. Waarom? We moeten niet denken altijd naar waarom. Chara, ja nee, jank. Ja. Ja, klopt. Het einde van waarom is ruzie. Ja, dat is mijn leven. Ik ga door zo. Ja. Ik ben benieuwd als mijn eigen land komt ook vrede. Die mensen kunnen ook zo vrij leven en ook kunnen ook veilig leven. Dat is het moeilijkste. Ik vind het heel moeilijk voor de mensen hebben geen veiligheid, weet je? Zonder veiligheid kan je nooit goed leven, want krijg je veel stress. Wij Afghaanse mensen hebben sowieso stress. Die kan niet weghalen van ons bloed. Wat bedoel je met stress? Ja, want wij denken altijd, als ben je hier zelf, wij gaan niet alleen denken naar zelf ook. Wij denken ook daar. Onze familie, onze landgenoten, veel mensen van Afghanistan wonen daar, maar zonder veiligheid. Wij denken ook daar. Ik ben zo'n persoon, ik ga niet zo zeggen, als ik ben veilig hier, laat maar. Iedereen als daar gaat dood of onveilig, dat maakt me niet uit. Daarom zeg ik zit nog steeds met de stress. Ik wil graag mijn land moet ook veilig wonen in eigen landen. En weet je, die ruzie moet weg en die oorlog moet weg en die wapen moeten weg, weet je. Het probleem voor de mensen is wapen. Enige manier als die wapen gaat helemaal weg van de aarde, dan mensen kunnen wel een klein beetje veilig leven. Want hier vroeger, als je iets problemen, kan je met de mond uitleggen en dit probleem oplossen. Maar nu, als kleine beetje problemen hebben, die gaat antwoord geven met de wapen. Want zoveel wapen is, die wapen gaat die mensen vernietigen van de aarde. Weet je? Dat is het probleem van mensen. Om te kunnen niet veilig leven, overal. Ja. Zie je nog daar een rol in, wat jouw geboorteland betreft? Je maakt daar zich zorgen over, maar zie je ook je rol daarin om dat te veranderen, te proberen veranderen? Ja, natuurlijk. Dat, ik ben staat voor, weet je. Ik zeg, overal, als kei, slecht en goed, altijd, die blijven naast elkaar. Die goede mensen, die slimme mensen, altijd denken iets goede pikken, weet je? Goede pikken en daar brengen. Bijvoorbeeld, wij hebben heel veel problemen met de mensen. Sommige grote steden, niet Afghanistan is 21 keer groter dan Nederland, weet je? En bewoner, dat is ook niet meer dan 30 miljoen, weet je? En hier is
misschien 18 of 17 miljoen mensen wonen. En met zo'n grote land, rond 30 miljoen mensen wonen, maar onveilig. Ik zorg ervoor dat, hoe kan ik veiligheid ook daar brengen? En die andere mensen kunnen ook als veilig leven, weet je? Nooit moeten horen van die nieuws van de oorlog. Als we zo kijken naar de media, elke dag, elke uur, nieuwe uitzending van Afghanistan zeggen, ja, daar is zelfmoord aan gepleegd en daar is ontploffen, bermwapen of dit soort dingen. Krijg je altijd stress, weet je? Waar ben je geboren, daar ga je nooit vergeten. Altijd ben je ook daar. Al van je leven staat ook daar. Ja, dat bedoel ik. Ik sta nog steeds daar. Ik zorg, kijken, hoe kan ik, met welke manier kan ik daar een klein beetje helpen met mijn landgenoten of met mijn eigen land. Hoe moet ik daar, ja, eerst belangrijk, daar kan ik veiligheid brengen. Weet je? En met de veiligheid kun je heel veel grote projecten daar opbrengen. En dan kun je heel veel dingen te doen. Zonder veiligheid kan je niet. Want nu in Afghanistan, meerderheid van de bewoners van Afghanistan hebben wapen. Weet je? Wat gebeurt er met die wapen? Zoveel wapen. Onveilig brengt, weet je? Daarom, ik denk altijd zo, hoe kan die wapen opruimen van de mensen? Ze kunnen niet die gewone burgers gaan dood. Burgers zijn burgers. Het is onschuldige mensen. Je zegt, sorry dat ik je onderbreek, je zegt, je denkt hoe je die wapens weg kunt krijgen. Ja. Heb je daar concrete dingen mee gedaan? Concrete voorstellen of mensen benaderd? Of, ja, het is een idee of is het meer dan dat? Nee, dat is mijn idee. Want dat is ook mijn droom. Weet je? Laten we die wapenhandelaar eventjes stilstaan met de wapenverkopen, weet je. Ja, dat is ook een soort business. Weet je. Als ze hebben iets maken, moeten verkopen. Waar dan gebruiken? Kan je niet in Nederland die wapen verkopen. Voor wat? Zeg ja, in Zoetermeer wonen bijvoorbeeld 5000 of 8000 mensen. En laten we 10.000 wapen hier nodig. Zeg wij, dus 8.000 mensen wonen. Nee, de 2000 moeten bewaren, weet je? Ja. Voor extra. En dat kan niet, weet je? En daarom, die wapen altijd brengt onveilig. De mensen kunnen niet veilig wonen. Dat is mijn droom. Als kunnen ooit die alle wapen weghalen van Afghanistan. Wat ze nu zitten in Afghanistan, weten, dat geloven mij, als die wapen ook opruimen, hoeveel bermwapens zitten op de grond van Afghanistan. Weet je? Als 30 miljoen bewoners wonen in Afghanistan, 60 miljoen bermwapens zitten op de grond. Voor één persoon 2 bermwapens zitten op de grond. Als allemaal door de oorlog. Landmijnen. Ja, landmijn. Dan zie je vaak gewoon weg. Die mensen gaan langs de straat, één keertje die mijn is ontploffen. Zie je die mensen ook gaan dood of gewoon raken. Door dit soort dingen. Nog steeds onveilig. Die wil ik op weghalen van de grond of ook onnodig. Dat is allemaal onnodig. Dit is een nieuwe wereld. Gaan we niet wapen klaarmaken om te gaan met de andere landen te vechten, weet je? Nu is gewoon 21ste eeuw. We moeten hersenen gebruiken, mondelijk gaan praten, niet met de wapen. Wij zijn mensen. Daarom altijd ik denk over dit. Wanneer kan dat in Afghanistan die wapen
weghalen. Want die mensen kunnen niet naar school gaan, die mensen kunnen niet goed werken. Want ja, werkloos, denk ik 100% mensen daar zijn werkloos. Als oorlog, waar moeten werken? Geen werken, weet je? Ja, gewoon die mensen moeten voor leven gaan vechten. Om te goed leven. De rest allemaal klaar in Afghanistan. Iedereen zegt ja, dat is zo, nee. Nu het gebeurt in Afghanistan om te kunnen stilstaan met de wapenen. Wapen brengt helemaal slechte dingen in het land. En daarom, ik ben helemaal niet eens met de wapen in Afghanistan. Want nu als kijk een 10-jarige kind, hij kan heel goed met de wapen omgaan. Weet je? Een soort hobby's met de echte wapens. En hier kun je nooit op straat wapens zien. En daar is gewoon iedereen heeft wapen. Ik heb zelf idee hoe kan die wapen weghalen van Afghanistan. Om te Afghanistan veiligheid komen en die andere mensen kunnen veilig leven, veilig naar school gaan, veilig naar eigen culturen doorgaan met de eigen geloven, wat willen hun doen. Weet je? Kan ook goede contact nemen met de andere landen. Weet je? Dat is gewoon mijn idee. Ja, want ik zelf kan niet daar iets doen, maar ik hoop dat kan ik ooit daar gaan, soort dingetje. Dat is uw grootste droom? Natuurlijk, ja. Iedereen heeft een droom en wat moet doen voor eigen landen. Dat is ook mijn eigen droom. Om te kan ik een kleine beetje voor goederen, voor de eigen landgenoten en dan voor eigen land doen. Ja, dat is gewoon. Vanuit ons project zijn wij op zoek naar mensen die bijdrage leveren aan de staat waar ze wonen. Ik heb heel veel dingen gehoord die natuurlijk als bijdrage kunnen worden gezien. Bijvoorbeeld dat als trainer, jeugdtrainer, box, jeugdtrainer werk doet. Als taxichauffeur en vroeger als steenhouwerij. U heeft 4 fantastische kinderen opgevoed. U heeft heel veel dingen gedaan. Kan ik dat zien als bijdrage in de staat, wat u heeft verteld? Is dat zo? Ziet u dat ook als bijdrage? Hoe bedoelt u? U heeft verteld over verschillende activiteiten, werk, hobby, de sport, de jeugdtrainer dat u bent. Ziet u dat ook als bijdrage aan de staat? Ja, natuurlijk. Volgens mij. Het is een bijdrage voor mij als ik kan maken met dit project, die kinderen van de straat brengen naar een sportzaal. Ja, dit is kinderen van mijn omgeving, van de Zoetermeer. Straat lopen. Waarom gaan we naar de straat? Kom binnen naar de sportzaal. Als kan ik dit project klaarmaken of komen bij dit project. Ik word heel blij. Dat is een grote bijdrage in mijn omgeving en ook bij mijn gemeente
gemeente Zoetermeer, weet je. Dat is mijn, ja, want ik heb een paar keer bij de toonstelling van de sporten, ik heb een keertje met de wethouder, heb ik ontmoet, gewoon Wethouder van Zoetermeer was korte tijd. Ik was ook bij een toonstelling van sporten bezig was. Hij was ook kwam om te kijken, weet je. Maar gewoon, ik heb aan hem verteld, ik heb zoveel plannen, ik wil dit doen. En hij zei, oké, als wie kan je mij even afspraak maken? Maar tot nu heb ik niet gelukt om de afspraak te maken met hem, om te zitten. Of, ja, het is moeilijk hier. Eerst moet al jouw eigen project brengen in papier, maken, alles klaar en dan brengen naar wethouder of burgemeester. Dan zeggen ik heb zo voor plannen. Maar ik kan alles uitleggen met de mondelijk. Weet je? Voor mij is altijd mondelijk. Ik praat mondelijk om te duidelijk maken. Ik wil zo. Als ga je mij helpen. Maar dat is nu niet gelukt. Als dit gelukt, ja, ik ga zeker door met dit project. En zeker de gemeente Zoetermeer gaat ook mij helpen met dit project. Om de straatkinderen brengen naar sportzaal. Ik vind dat het een goed programma als kan dit lukken hier in Zoetermeer. Ja, dit is bijdrage. Als voor vragen, dit is mijn bijdrage als kan ik brengen voor mijn eigen gemeente en ook eigen gemeentebewoners van de kinderen, van de straatkinderen. Ja, dit is bijdrage. Hoe zei wethouder van de gemeente Zoetermeer, een wethouder van sport, is dat? Nee, iedere gemeente heeft de burgemeester en ook wethouder. Weet je? Ja. En wethouder die gaat ook als bij speciale dagen, bij speciale, die kan niet de burgemeester gaan, maar hij kan gaan daar zien wat bij sommige speciale programma's, bijvoorbeeld hier is Zoetermeerdagen, weet je. Bij dit programma komen de mensen uit de gemeente. Weet je nog de naam van die wethouder? Ja, sorry. Sorry, nee. Het is wel een wethouder die over sport gaat. Nee, wethouder, dus ik zeg, dit gaat over alles, niet alleen voor de sport. Oh, die heeft een portfolio ook, dus sport. Nee, dit gaat voor de wat programma in Zoetermeer. Het is wethouders na de burgemeester, weet je? Ja. Dat maakt niet uit de sporten of activiteiten of andere dingen, die gaat ook. Ja, wat hoort bij Zoetermeer, kan in persoon van gemeente komen, weet je? Als krijg uitnodigen van dit soort projecten, dan hun wel komen en kijken. Ik ben dus van plan om dat project door te zetten. En dan, wanneer verwacht u dat er een afspraak komt? Ja, afspraak, dat weet ik niet, maar eerst, ik heb wel voor plan met die persoon, Johan Huurman. Ik heb dit ook uitgelegd met hem ook. Wij gaan, eerst ga ik met hem en hij werkt ook in de gemeente bij de sportafdeling. Dan hij maakt ook voor mij alles klaar en ik maak ook afspraak. Wij gaan samen zitten en ook met wethouder of burgemeester gaan wij praten over dit project. Eerst ik moet alles klaarmaken en met papier. Hè, weet je? Die kan niet alleen zonder plannen en zonder papier daar gaan afspraak maken. Eerst zeg je, ik moet alles
aan hen geven. Dat is mijn project. Ik wil zo door. Men gaat lezen en dan krijg ik advies of mag of niet mag. Dat krijg ik van hen. Maar ik ben nog bezig met het. Ik begrijp dat de gemeente degelijk geïnteresseerd is in dat project. Ja. Er is gewoon enthousiasme voor. Ik heb met hun het officieel niet gesproken over dit, ja. Maar ik heb wel voor plannen om te gaan met de burgemeester of met de wethouder doorgeven en samen zitten en met dit project. Eerst moet alles klaarmaken en papier brengen, schrijven. En dan hun gaat lezen wat ik heb voor plannen. En dan krijg je advies van hun wat ik moet doen. En hiervoor heeft u het diploma van de bokstrainer nodig of ook voor andere dingen? Nee, eigenlijk bokstrainer. Weet je, officieel alles. Ik heb bokstrainer diploma in Nederlands. Ik zeg, ik heb wel heb gezien bij mijn foto's, allerlei soorten foto's. Heb ik zelf, ik zeg van een jeugdteam tot nationale team, ook als bokstrainer heb ik alles in Afghanistan gedaan. Weet je? Nee, dat heeft u Maar verteld. hier moeten eigenlijk in Nederland moeten meedoen. Dat diploma heb je ook voor dat werk, voor dat project dat je gaat doen. Daar heb je dat diploma ook voor nodig. Dat weet ik niet. Dat weet ik niet eigenlijk. Dat weet ik niet. Misschien heb je uit te leggen. Maar dat is... ik ben zelf bokstrainer, weet je. Ik kan alles doen. Voor mijzelf ervaring. Want 34 jaar al ben ik met de boksen bezig was. Ook nog steeds, ik doe dat. Maar dit project gaat door. Ik ga even uitleggen en ja, misschien Johan Huurman, hij zit ook bij mij. Kan ook samen doorgaan. Ja, dat is, ik denk dat is voor dit project niet nodig, maar als ik wel zelf beginnen met de eigen boksenscholen, dan dit is nodig. Nederlandse boks van Nederlandse boksfederation moeten die diploma hebben. Want dit gaat over de eigen boksschool. Maar dit is, ik wil dit project samen met de gemeente nemen, samen door. Dit is gevraagd van de gemeente. Dat is ook uw plan om eigen boksschool op te richten? Ja, natuurlijk. Ik heb heel veel gedaan voor mijn eigen boksschool. Ik heb wel gedaan, maar samen met de andere trainer, want dat is gelukt niet. Ik heb wel hier begonnen in Zoetermeer bij de KSC. Ik zie, die school is van karate, van karate trainer, dus KSC. Maar ik heb gesproken met hem, ik ga hier als boksles geven. Ik zeg ja, komen. En ik heb 1,5 jaar, of ja, ongeveer 1,5 jaar heb ik les gehad hier, boksles. Ik heb die foto wel gezien, dit was een van de jongeren, heb ik hier met die jongen was bezig. Maar ten slotte heb ik gezien, helemaal kan niet mijn rechten met hem aanpassen, want hij zat helemaal met eigen denken. Niet met mij, weet je? Dit gebruikte mij als zelfwapen, weet je, voor zelf. Ja. Weet je? Ik gaf de les, boksen.
maar hij schrijft gratis mensen, weet je. En ook niet, ja, ik was de laatste tijd, ik word boos. Ik heb gestopt met hem, want ik heb gezien bij de Zoetermeerse krant staat die allerlei sport in Zoetermeer, karate, bij KSC, boksen, maar die niet gewijzigd wie gaat die boksen lesgeven, weet je? Hij maakt alles voor jezelf. Ik zeg, hoe kan dat? Ja, je kan dat wel zeggen. Ik gaf er niks geld van hem, weet je? Je kreeg geen salaris? Nee, geen geld voor dit training. 1,5 jaar heb ik gedaan. Mijn bedoel was, als kan via dit school ook, die box diploma halen, weet je, bij de cursus terecht te komen. Maar dit lukt niet. Weet je? Daarom ik heb helemaal gestopt met die training. Ja, dat was een probleem, want ik weet het, hier in Zoetermeer kan je heel ver gaan met veel jongeren, hier met de sporten. Maar ik heb zelf gestopt om te kunnen niet met dit rechten door te gaan. Weet je? Ik heb wel gezien, stond bij de Zoetermeer jaarlijkse krant. Elke jaar beginnen met de rooster van de Zoetermeer sportactiviteiten. Staat bij KSC, staat karate, judo, boksen. Wie geeft judo les, wie geeft karate les, maar boksen staat, die tijden staat ook, maar niet door wie. Weet je? Ik wou ook om te zeggen, ja, alsjeblieft geef mij ook naam, die boksles geeft Nazir. Ja, want ik denk dat was een soort, hoe noemen we dat? Die extra geld komen van de boksen, die gaat ook bij hun zaak. Dat hebben niet met mij waren. Ik vond het helemaal voor niks. Waarom dan ik moet doorgaan? Ik heb na 1,5 jaar heb ik gestopt met het lessen. Ja, veel die jongeren, ik gaf de les voor hun en waren helemaal verdrietig. Ze zeiden, waarom? Maar toen zeggen ja, je heeft ook gelijk. Tot wanneer? Ja? Nou, dat is gewoon zo. Daarom ik wel zelf graag als kannen en Nederlandse boksdiploma hebben. En ik kan een eigen boksschool beginnen. Dan, wat ik wil, want ik ben zelf Russische bokser, weet je. Alle mijn techniek is Russisch. Weet je? In Afghanistan waren, in Afghanistan. Ja, vertel daar iets over. Hoofdtrainer, nationale trainer is Russie, weet je. En de techniek en tactiek van Afghanistan, van boksen, als Russisch. Dit is de beste techniek en tactiek van Rusland, de boksen. Ik ben zelf opgevoed met de Russische training. Ik kan zelf voor mijn eigen rooster, met mijn eigen plannen doorgaan, maar hier is het anders. En daarna, als ik heb eigen bokschool, dan kan ik voor mezelf beginnen en wat ik wil lesgeven, hoe ik ga lesgeven, dat ga ik door. Ja, want hier soms als ga je ergens lesgeven, die kijken naar jou en die gaat pikken, maar de rest gaat op eigen naam gaat doorgeven, ik doe dat. Ja, voor mij zo, ik word zo verdrietig van om te zeggen, ja, waarom doe je zo? Ja, en zeg je niet, dit is van Nazir. Ja, dit Nazir, hun gaat gebruiken voor eigen gebruik, weet je? Hetzelfde, dat is voor mij. Ja,
nemen als een soort Photoshop maken en voor zelf dit gebruiken. Daarom ik hoop dat ooit kan ik zelf een bokschool opbouwen hier in Nederland. Nazir, we komen zo aan het einde van het interview. Je hebt natuurlijk heel boeiende verhalen, heel veel verteld. Heb je nog iets aan toe te voegen? Of ik denk dat je alles hebt verteld. Nee, eigenlijk heb ik alles verteld. Dat is, als bij mij zitten, dat maakt niet uit 1 uur of 1 dag. Ik kan alles vertellen over mijn dagelijkse leven, weet je. Over mijn dagelijkse leven, meerderheid gaat over sporten, weet je. Want ik heb al leven heb ik meegemaakt met sporten. Ik zeg, toen ik heel jong was, 10 jaar, tot nu toe, weet je. Mijn oudste zoon is 22. Ik ben nog steeds bezig met dit. Ik ga dit soort vaste hobby's voor mij geworden. Dit zit bij mijn bloed. Ik kan niet dat weghalen. Hoe lang ga je praten over sporten? Want hier, voor mij is maakt niet uit. Ik heb heel veel kennis met allerlei sporten. Weet je? Ik heb zelf ook mijn speciale vak is boksen, mijn naast boksen. Ik heb kung fu gedaan, voetbal gedaan, volleybal gedaan, tafeltennis gedaan. Nog, zeggen we, die zijn fitnessen, die zijn minder, maar naast die alle sporten, ik heb alles meegemaakt. Voor de conditie, voor alles ik heb voor alle sporten heb ik een klein beetje gewerkt, maar hier als ik enige persoon, ik voel mezelf, ik kan heel veel sterren van Nederlandse sterren voor allerlei sporten, voetballen, hockeys, boksen, free fighten, kickboksen, hockeys. Want kijk ik vraag mij tv wat kijken naar tv. Ik zeg soms een klein beetje nieuws en daarna ik hou niet van filmen, maar alle programma's van sporten. Ik kijk alles. Dus, ik zie bij welke kanaal is sportprogramma, ga ik die kijken. Maar vroeger ik kende heel veel mensen uit boksen, kickboksen, voetballen. Ja, weet het, want ik zie elke dag bij dit programma van sporten. Ja, want ik zeg, als ze zoveel lang praten met de sporten, ik kan doorgaan. Wat heb je vragen, als ik kan ik antwoord geven aan jou. Dat is zo. Want dit zit bij mijn bloed, het sport. Hoe ga je vragen? Ik ga antwoord geven met dit sporten. Want ik vind helemaal alle sporten sport. Maakt niet uit. Als tafeltennis, als free fighters, als boksen, als voetbal, als sport. Die sport geeft jou helemaal anders leven, weet je? Veel mensen denken negatief, maar kom bij de sportwereld, altijd denk ik positief. Weet je? Ik zeg, alles heeft het positief en negatief. Dat hoort bij jezelf. Wat ga jij denken? Ga je negatief denken of positief? Als ik kom bijvoorbeeld, dat is grappig. Ergens in Afghanistan, ik gaf de les. Een jongen kwam bij mij. Die als inschrijven en zeggen, ja, ik wil boksen. Ik zeg, oké, boksen. Ja, is goed, kom boksen. Ik zeg, ik ben trainer van de boksen. Ik ga jou leren. Wat ik zeg, jij moet het zo doen. En dan kun je goed leren. En dan meteen, hij heeft aan mij gevraagd. Meester, zeg ja,
Ik heb boksen geleerd, kan met hoeveel mensen vechten. Ik zeg aan hem, jongen, pak maar je spullen en ga je weg. Dus ik leer jou niet als straatvechter. Boksen is hobby's. Weet je, het is sport. Het is kom binnen. Weet je? Dus ga je binnen en ga je niet denken negatief. Hij dacht altijd voor de negatief. Als ik leer boksen, kan ik met hoeveel mensen gaan vechten. Straatvechter. Ik zeg nee, ik leer niet voor straatvechters. Dat is een soort voor de mensen en wel boksen leren voor de wedstrijden. Weet je? Dit vergeet ik nooit. Ik zeg als hier is ook. Ik zeg als kom je hier boks leren, moet je respecteren aan elkaar. Weet je? Je leren hoe moet je respect met voor andere mensen omgaan. Ga je niet een straatvechter worden. Gewoon mensen als denken negatief is in hun ook straatvechter zitten met een mes gegaan met iedereen ruzie maken en vechten. Dat is, kan je niet gelijk maken met de sporten. Weet je? Met de sport kan je heel veel hoog gaan. Moet je zelf respecteren. Als heb je respect voor anderen, krijg je ook respect. Dat is gewoon mijn idee en mijn doel. Ik geef mensen boksles als gaan hun boks leren, niet straatvechter worden. Daarom ik zeg die mensen brengen naar binnen voor de binnenzaal voor de sporten. Weet je, dat is gewoon moet je doen. Dat was mijn verhaal als dat was uw bedoel om te horen van mij. Dat is gewoon mijn verhaal. Ja, het is een fantastisch verhaal, aangrijpende verhaal, veel passie. Uw leven is eigenlijk boks, sport, in bijzonder boks. Ik heb genoten van het verhaal. Ik dank u zeer. Ja, dank u wel voor jou. Het interview wordt afgesloten. Ja, dat is ook, denk ik, dat is mijn bijdrage. Ja, zeker. Dank u wel.